In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met de enquêtecommissie. Die begint met de openbare verhoren. Dat is vanochtend om 9 uur begonnen. De enquêtecommissie HNO van het parlement van Curaçao praat met verschillende mensen in openbare verhoren over de kostenstijging bij de bouw van het nieuwe ziekenhuis. Voor deze week zijn er 15 personen uitgenodigd, onder meer de bekende oncoloog Dr. Bob Pinedo, een van de initiatiefnemers van het ziekenhuis, en ook de oud-voorzitter van het College Financieel Toezicht Age Bakker. En er is begonnen met mevrouw Ninon Gerling. Zij is controleur, waarnemend secretaris van de Algemene Rekenkamer. En zij praat ook over de vraag: waarom is het ziekenhuis zo duur geworden? Aan het eind van deze uitzending hebben we een inkijkje. Dan ziet u een deel van de verhoren van de enquêtecommissie. Dus zeg maar het begin van deze toch wel historische enquêtecommissie. Het is namelijk voor het eerst in de geschiedenis van Curaçao dat betrokkenen via een enquête worden gehoord. Asjes verwijst naar adviezen. Dat is een bericht vandaag in de Extra. Oud-minister-president Ivar Asjes, die is een van degenen die in niet-openbare verhoren zijn gehoord. Die vonden de afgelopen 2,5 maand plaats. Er zijn heel veel mensen, heel veel politici door de commissie gehoord, maar dat was dus niet openbaar. Toch heeft Asjes ervoor gekozen om zelf te laten weten wat er is besproken. Ivar Asjes was minister-president op Curaçao van 7 juni 2013 tot 31 augustus 2015. Hij was onder meer betrokken bij de beslissing om het ziekenhuis, dat eerst gepland stond op het Amstelterrein, te verplaatsen naar Otrabanda. Hij zegt nu, op dat moment was dat een verantwoorde keuze. Het was een verantwoorde beslissing. Het zou 25 miljoen gulden meer kosten. En dat was toen volgens de deskundigen redelijk en verantwoord. Uiteindelijk is het ziekenhuis 200 miljoen meer gaan kosten. En volgens sommigen heeft dat onder meer te maken met die verhuizing van het Amstelgebouw naar Otrabanda. Maar als je zegt, in die tijd als minister-president zei men, het kost 25 miljoen meer, dat is verantwoord. Oké, wordt vervolgd, want de komende dagen zal er nog veel gehoord worden door de enquêtecommissie. Crisis in coalitie, meer politiek nieuws. Vorige week hebben 2 parlementariërs van de PNP, Gwendal Merselina en Sheldry Ossepa, meegestemd met een motie die door de oppositiepartijen was ingedeeld. En dat ging om de verzoek om de Stichting Overheidsaccountantsbureau SOHAP onderzoek te laten doen naar het proces dat is gelopen om een nieuwe operator voor de raffinaderij te vinden. Die motie heeft het niet gehaald. Maar het feit dat de 2 parlementariërs met een motie van de oppositie hebben gestemd, heeft bij coalitiepartij MFK kwaad bloed gezet. Vooral omdat het niet de eerste keer is. Er is al vaker veel gemor geweest over deze 2 parlementariërs. Die zeggen zelf volgens hun geweten te hebben gestemd. Dat hoeft niet altijd via de politieke lijnen te zijn. Maar vandaag gaat de MFK intern vergaderen over de situatie. Omdat de vorige keer door de MFK is gezegd, dit tolereren we niet meer. Het is nu wel gebeurd. Wat gebeurt er met de positie van de MFK? Dat moeten we in de gaten houden. Voetbalcompetitie ligt week stil. Dat is vanochtend vroeg door de FFK bekendgemaakt. Het heeft allemaal te maken met een langdurig verhaal waarbij Juventud Fortuna niet gepromoveerd is. Die zijn daarvoor naar de rechter gestapt. Uiteindelijk heeft de FFK gezegd, we gaan voetballen. En nu heeft de rechter bepaald dat misschien wel Juventud Fortuna wel gepromoveerd had moeten worden. Daarom zijn nu alle competities stilgelegd, omdat de FFK niet wil dat er dadelijk heel veel wedstrijden overnieuw gespeeld moeten worden. Het is een ingewikkelde kwestie. Nu ligt de voetbalcompetitie even stil. En er wordt gekeken in de komende dagen wat er moet gebeuren met deze situatie. Wapens en drugs bij controle in de SDKK. Er heeft een controle plaatsgevonden in de gevangenis. En die strenge inspectie vond plaats in verschillende gevangenisblokken. Dat leidde tot inbeslagname van drugs, een vuurwapen met munitie, verschillende scherpe voorwerpen die kunnen worden gebruikt als steekwapens, verschillende mobiele telefoons, opladers en oortjes.
Al deze voorwerpen zijn in beslag genomen. Momenteel wordt onderzocht hoe de gedetineerden aan deze spullen zijn gekomen. En dan gaan we naar een bijzonder verhaal, een bijzonder vervelend verhaal. Afgelopen vrijdag is een man ontvoerd. Hij werd gedwongen in een auto gezet, is daarna mishandeld en naar een huis in de wijk Roysand toegebracht. Daar wist hij te ontsnappen. De ontvoerders hadden al verschillende spullen van hem afgenomen. Toen heeft hij de hele nacht in een bos doorgebracht en is 's ochtends naar een huis gegaan. Daar heeft hij de politie verteld wat er is gebeurd. En later op de dag is er een huiszoeking verricht. Zijn er 2 mannen gearresteerd, een van 27 en 57. En zijn er huiszoekingen verricht waarbij een wapen werd aangetroffen. De politie onderzoekt de zaak verder, maar het feit dat iemand is ontvoerd en de hele nacht in angst in een bos moest doorbrengen, dat is wel heel erg schokkend. Dan is een Nederlandse militair overleden. Dat is afgelopen zaterdag gebeurd. De militair van de Compagnie in de West is overleden nadat hij ging snorkelen bij Playa Porto Mari. Familie en militaire collega's zijn geïnformeerd. Zij worden bijgestaan door medewerkers van bedrijfsmaatschappelijk werk en geestelijke verzorging. De oorzaak van het overlijden wordt onderzocht. De man ging het water in. Toen hij na enige tijd niet meer terugkwam, heeft de kustwacht een zoekactie opgezet. Dat duurde enkele uren voordat het lichaam werd aangetroffen. We gaan even naar de break. We zijn zo bij u terug. Tot straks. Bom menina Heavy Mix Concrete. Na ano 2009, para minha Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wat nos awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant, com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Corta explicação de ready mix batch plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclado, dingen mixer die planta e não dingen truck. En we beginnen op Curaçao met Seoul, want gisteren vond de officiële opening van het Seoul-seizoen plaats. Dat begon met een feestelijke mis en een dankoffer bij de mis van Santa Maria. Die mis werd geleid door pastoor Curtis Meeris. Na de mis was er een openingsmars ter viering van de 50ste editie van Seoul Curaçao. De deelnemers aan de mars waren gekleed in traditionele klederdracht of in feestkleding en ging van de mis naar de Sint-Antonius College. Daar vond het officiële gedeelte plaats in aanwezigheid van minister-president Pik Pisas en het bestuur van de Stichting Cultuur van de Stichting Seoul Cultural Curaçao. Want Seoul wordt steeds groter, het bestaat nu 50 jaar, maar zowel de liedjeswedstrijd, Canto do Mayo, als de optocht, de groepen die meedoen, het wordt steeds populairder. Het is ook een mooi feest, het is natuurlijk een oorspronkelijk oogstfeest van Curaçao. En het is voor veel mensen toch wel een van de hoogtepunten van het jaar. Voor sommigen na carnaval, voor anderen is het belangrijker dan carnaval geworden. Dan gaan we, zoals gezegd, naar de parlementaire enquête. Vanochtend is die begonnen en dat begon met een gesprek, met een openbaar verhoor van mevrouw Ninon Gerling. Zij is controleur, waarnemend secretaris van de Algemene Rekenkamer. Eerst legde voorzitter van de enquêtecommissie, parlementariër Eduard Braam, het verloop uit. Daarna stelde hij een vraag en daarna ging ook Gwendol Mercelina, parlementariër, vragen stellen. Het was interessant om te zien, omdat mevrouw Gerling de hele periode van de bouw van het ziekenhuis bij de Algemene Rekenkamer werkte. En zij zei al meteen in haar eerste reactie op de vraag dat het opvallend is dat de overheid jarenlang eigenlijk niet heeft omgekeken naar de stijging van de kosten. 2011 begon de bouw. Pas in 2016 maakte de overheid zich druk van lopen de kosten niet heel hoog op.
En dat is misschien wel een van de oorzaken waardoor het probleem beide kosten zo hoog konden oplopen, waardoor het kort gezegd zoveel duurder wordt. Kijk naar dit fragment. Van dit verhoor worden er beeld- en geluidsopnamen gemaakt die worden betrokken bij het onderzoek. De enquêteregeling van Curaçao schrijft voor dat een verslag van het verhoor wordt opgesteld en ondertekend door u, door de voorzitter en door de commissie griffier. Een samenvattend verslag wordt ter plaatse opgemaakt door de notulist die aanwezig is. We gaan nu het verhoor met u starten. Mevrouw Gerling, wat zijn de belangrijkste lessen en aandachtspunten in het verhaal over de bouw van het nieuwe ziekenhuis? De belangrijkste lessen zijn dat de overheid, als die een project uitbesteedt, beter moet bewaken dat het project goed loopt, tijdiger moet bewaken. Want de overheid heeft wel op enig moment de voortgang bewaakt, maar het was toch wel vrij laat als je nagaat dat de beheersovereenkomst, dat is het moment vanaf waar de Rekenkamer onderzoek heeft gedaan, in 2011 is gesloten tussen het land en zone. En dat eigenlijk pas in 2016, 17 zie je echt dat het land zich zorgen maakt als de fondsen bijna op zijn. En dan gaat vragen van waar blijft de geactualiseerd businessplan, waar blijft de financiële verantwoording, die er dus al die tijd niet geweest is, als je nagaat dat vanaf 2011 het project al liep. En dan gaan we internationaal, nog meer dan internationaal, gaan we naar de maan. Het gaat over de maanlander van Japan. Die heeft opnieuw voor een verrassing gezorgd door na 2 weken weer wakker te worden. Het is zeg maar een maanslaap, een maannacht. En het ruimteagentschap van Japan heeft dat bekendgemaakt. De onbemande slimme lander van de SLIM van Japan landde vorige maand met een ongewone hoek die zijn zonnepanelen in de verkeerde richting plaatste. Naarmate de hoek van de zon veranderde, kwam hij 2 dagen tot leven en voerde wat wetenschappelijke observaties uit. Hij ging opnieuw opslapen en het was de vraag of hij weer wakker zou worden. Maar de robot, om het maar zo te noemen, de SLIM, is weer wakker geworden en kan weer verder aan de slag. Japan is het 3e land na de Verenigde Staten, de Sovjet-Unie en China. Nee, niet het 3e land, het 5e land na de Verenigde Staten, de Sovjet-Unie, China en India, dat een zachte landing op de maan bereikte en wetenschappelijk onderzoek kan doen. Daar wordt door de hele wereld reikhalzend naar uitgekeken. En ook die maanslaap van enige periode, die werd over de hele wereld bekeken. En men is blij dat de robot, hoe moet ik het noemen, weer aan de slag is. Nou, we hebben u een beeld gegeven van alles wat er speelt op Curaçao, op de andere eilanden en in de wereld. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.